De volgende act zijn de broers Job en Gijs. Gijs doet het ongeveer al 3 jaar, maar wat hij nu gaat doen, gaan we nu zien, of niet? Dat was nog eens een magische ervaring. Hoe deed hij dat toch? De volgende groep heeft maandag geoefend. Op de dans gaan ze dat laten zien. Hier zijn Ante, Lois, Evie, Elisa, Robin, Rosalie, Shanti, Smilla, Aira, Yvette, Isaura en Evie. Mag ik een groot applaus. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Oh, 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 oh. Hay music, hay flows. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 taqui. Nagasaki, prenden los motores Kawasaki, en la discota Jenny llegaron los Anunnaki, no le baje, el booty sobresale de tu traje, no trajo panticito pa' que el nene no trabaje, es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe, cuenta que no quiere pero me tiene espionaje, el booty sobresale de tu traje, no trajo panticito pa' que el nene no trabaje, es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe, cuenta que no quiere pero me tiene espionaje, báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Oh, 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 oh. Hay music, hay flows. Boy, he say he wanna touch it and tease it and squeeze it. When my piggyback is hungry, my nigga, you need to feed it. If the text ain't freaky, I don't wanna read it. And just to let you know, this Punani is undefeated. Ay, he say he really wanna see me more. I said we should have a date where at the Lamborghini store. I'm kinda scary, hard to read, I'm like a Ouija board, but I'm a boss bitch. Who you gonna leave me for? Got no class, you bitches is broke still. I be talking cash shit while I'm popping my gold grill. I'm a whole rich bitch and I work like I'm broke still. The love be so fake, but the hate be so real. El booty sobresale de mi traje, no traje panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que tú crees que tú no sabes. Dice que no quiere, pero se quiere comerle el equipaje. Báilame como si fuera la última vez
enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Whoa, oh, oh, oh. DJ Snake, careful when you come through my way. My body already know how to play. The work it, keep it tight every day. And I know you need a taste. Now, ooh, I'm falling in love. Give a little ooh, get it well done. Dance on my ooh, make a girl wanna run. We keep moving till the sun come up. Get high in the party, it's a fiesta. Blow out your candles and have a siesta. We can try, but don't know what can stop me. What my talkie wants, yeah, my talkie gets on. Báilame como si fuera la última vez. Y enséñame ese pasito que no sé. Un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Whoa, oh, oh, oh. High music, high flows. Taqui, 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 taqui. Voor het CKV heeft een groep meiden de opdracht gekregen jurken te maken van oude kranten. Dat je van zoiets oud zoiets moois kan maken, hadden we niet verwacht. Een van de ontwerpers hebben we hier zo. Bente, ben je hier? Ik ben hier. Oh, hoi. Die heet altijd, hè? Ja. Waar heb jij je inspiratie vandaan gehaald? Nou, kijk, vroeger waren vrouwen altijd zo mooi gekleed met die grote jurken. Ja, nou, daar heb ik allemaal uit de window gegooid. Ik weet niet meer hoe het in het Nederlands heet, maar dat maakt niet uit. Nou, kijk, en toen heb ik alles gemaakt, maar dan met papier. En zoals deze hoed, die heb ik ook gekleed met papier. En ik vind hem echt heel mooi geworden. Heb je ook een persoon waar je inspiratie van haalt of dat niet? Gewoon allemaal uit jezelf? Ja, mijzelf. Ik ben de beste persoon ever. Klopt. Nee, dat is een grapje hoor. Nee hoor, je bent geweldig. Nou, dankjewel hè. De andere jurken worden geshowd door Fleur, Im, Laura Lynn en Amber. Geniet van deze modeshow en dan kunt u daarna genieten van uw drankje. Groot applaus. We hopen dat jullie allemaal een fijne pauze hebben gehad. Want we gaan weer beginnen met het
volgende programma. Aan het decor kunt u misschien al zien wie de volgende act is. Het is een groep die elk jaar weer meedoet. Ook deze keer hebben ze een fantastische acrobatische act bedacht. Op de muziek van Michael Jackson. U heeft misschien de documentaire al gezien. Of het nou waar is of niet, zijn muziek blijft altijd nog even goed. Hier zijn Demi, Floor, Xem, Esmee, Iris, Kim, Kirsha, Kylie, Jolien, Valerie, Elisa, Peer, Casey. En natuurlijk ook Eva en Quinty. Hier is Teun 87!
Ah!